the sound and maybe we can have some fun. No, not tonight, maybe tomorrow. Tomorrow I'll be too late. Tomorrow night I swear to God we have some fun. Thank you. Mo Jones, dames en heren, en u ziet ze straks toch zeker terug. We gaan door met de volgende prijs. Die van sporter met een beperking. De beste sporter van Limburg. Die wordt uitgereikt ook door een atleet die dit jaar helaas zijn carrière ook vrij plotseling moest beëindigen. Maar wel een man die bekend is als de eerste Nederlandse atleet die wereldkampioen werd in zijn discipline. Aha, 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 aha. Go, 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 go. Rens Blom gaat de geschiedenis in als de eerste Nederlandse wereldkampioen atletiek. Op zijn uitgebreide erelijst zonder twijfel de mooiste prijs. Op 11 augustus 2005 gaat Blom het beste om met de moeizame omstandigheden in Helsinki en pakt hij WK-goud. Maar het is niet zijn enige mondiale medaille. In 2000 pakt hij brons tijdens het EK Indoor. 3 jaar later pakt Blom opnieuw brons, nu tijdens het WK Indoor in het Engelse Birmingham. De 31-jarige atleet is jarenlang Nederlands beste polstok-hoogspringer. Dat blijkt wel uit zijn totaal van 13 Nederlandse titels. Dit jaar werd Blom opnieuw Nederlands kampioen. Het was meteen zijn laatste prijs. Een slepende Achillespeesblessure deed Blom besluiten een einde te maken aan zijn actieve sportcarrière. Op 24 september van dit jaar springt Blom voor het laatst in Aken. Een paar dagen later maakt hij definitief bekend dat zijn carrière voorbij is. Dames en heren, uw applaus voor Rens Blom. Rens, welkom. Jij voelt hem, is hij zwaar? Hij is behoorlijk zwaar, ja. Ja, zet hem even neer, voor jou makkelijker. En laat hem niet vallen, hè? Nou, ik geloof Ja, niet hou dat hij zo maar- blijft staan. Ja, ik hou hem Je wel houdt vast. maar vast, ja. Moet lukken. Rens, ik zei het al, je carrière noodgedwongen moeten beëindigen. Toch was jij dit jaar nog Nederlands kampioen, weten misschien veel mensen niet. Nu ben je hier als oudsporter, hoe voelt dat? Het is vreemd, het blijft vreemd, maar ja, alles went, hè. Alles went, ook oudsporter zijn, nu al? Oh, dat klinkt zo zwaar als je dat zegt. Maar dat ben je toch? Ik voel me dan ook meteen oud. Nee, ja, het is wel zo. Je bent, ja, dat is gewoon verleden tijd. En ja, goed, dat bent wel. Toch zei je bij je afscheid, misschien keer ik ooit nog terug. Ik kan het niet helemaal vaarwel zeggen. Was dat ijdele hoop? Of hoe groot schat je de kans dat je nog een keer terugkomt? Ja, die is vrijwel nihil eigenlijk. Verdere informatie of onderzoeken van de medische staf heeft uitgewezen dat dat toch eigenlijk vrijwel onmogelijk zal zijn. Ja. En op het moment dat ik dat bekend maakte, wilde ik dat helemaal niet. Ik wilde helemaal niet stoppen. Ik wilde dat mooie leven als sporter doorzetten en ik wilde blijven sporten. Er is niks mooiers. Dus ja, dan heb je altijd zoiets van, ik hoop dat het ooit nog een keer gaat, maar helaas. En is dan een logische stap trainer worden? Bondscoach werd zelfs al gezegd. Zou een logische stap zijn, ja. Maar ja, het is allemaal nog maar zo kort geleden. Dus ik wil nog even een beetje tijd om te bekijken wat ik allemaal leuk vind om te doen. En het zal ongetwijfeld in de sport blijven. Ik begeleid al een aantal sporters en dat vind ik heel leuk om te doen. Dus ja, de appel valt niet ver van de boom. Oké, houden we daarover op. We gaan kijken naar de genomineerden in de categorie beste Limburgse sporter met een beperking. Wielrenster Esther Krombach uit Bergen ter Blijt stond dit jaar maar liefst 2 keer op het podium van een nationaal kampioenschap. Tijdens het NK op de weg in Landgraaf behaalde ze met haar partner Tjargo Kuppens een bronzen plak. In Horst tijdens het NK tijdrijden stond ze op de hoogste trede. Krombach pakte daar de nationale titel en mocht daarmee de tricolore aantrekken. Laura de Vaan uit Baaksum behoort al jaren bij de beste in het handbiken. Al doet ze dat pas 4 jaar. De Vaan werd nationaal kampioen tijdens de Powerman handbike-wedstrijd in Horst aan de Maas. Het was een opmaat voor haar optreden tijdens de Paralympics in Beijing, waar ze 5e werd tijdens de wegwedstrijd. In de tijdrit werd ze 7e. Sharon Walraven uit Brunsum zag dit jaar haar droom uitkomen.
Na haar mislukte Olympische missie van 2004 nam ze nu maximaal revanche. Samen met dubbelpartner Corrie Holman behaalde Walraven de Olympische titel ten koste van de grote favoriete Esther Vergeer. In het enkelspel bereikte Walraven de kwartfinale. Drie sporters genomineerd, 3 grote prestaties. Rens, het is aan jou om het bekend te maken wie de winnaar is. Sportster met een beperking van het jaar is geworden Sharon Walraven. Hij is erg zwaar, hè? Jouw felicitatie is voor haar. Ja, Sharon, niet alleen een geweldig sportster, maar ook gewoon een geweldige persoonlijkheid. En een dikke proficiat, ik kan er eigenlijk niks meer aan toevoegen. Daar kan ik ook niks aan toevoegen, Sharon. Ik ga gewoon de microfoon aan jou geven. Het is een jaar waarin het niet op kan. Goud, je eindelijk is goud gehaald. Daar ging je voor in je carrière. Nu deze prijs. Richt je tot de camera die naast je staat voor het publiek. Ja, dit is natuurlijk, ik denk de droom van iedere sporter. En na mijn zilveren plak in Sydney en zoals ik het altijd noem, een ramp Olympische Spelen in Athene, is dit natuurlijk de bekroning op enorm veel werk. En de dalen waren enorm diep, maar de toppen ook heel hoog. En zeker dit jaar met het goud. Ik ben er zelf altijd in blijven geloven. Ik heb steeds meer mensen om mij heen gevonden die er ook in geloofden. Mijn sponsors zijn me altijd trouw gebleven, zeker DSM en SGL. Ik heb een heleboel mensen om mij heen verzameld die samen met mij de puntjes op de i wilden zetten en alles wilden perfectioneren. Natuurlijk werd het koppel helemaal compleet toen ik Joop Broens leerde kennen. En met hem wist ik zeker, we gaan voor goud. En het hoefde maar 1 keer te lukken, dat wist ik ook al jaren, op 15 september op 1 uur. En dan zeiden we altijd bij plaatselijke tijd. Het is ook gelukt. En ik wil iedereen die op mij gestemd heeft, wil ik enorm hartelijk bedanken. Ik zou zeggen, goud smaakt naar meer. Ik ga zeker nog 4 jaar door. En wil absoluut in Londen weer voor het hoogste podium gaan. En dan eigenlijk ook nog de single erbij. Nou, hoppakee, die staat. Die belofte zien we. Dank u wel. Een applaus voor Sharon Walraven. Geniet van je prijs. Zet hem naast al die anderen. Rens, ook jij, dank u wel. We gaan verder met de muziek. Met heren die 20 jaar geleden in Utrecht bij elkaar zaten. Dachten, weet je wat, we gaan een band formeren. Maar het zijn wel Limburgse mannen, hoor. Uit Venlo komen ze. Uw applaus voor Mensenkinder. Goed gelogen, ben ik goed gevlogen naar een andere mooie vrouw. Die kansen afgewogen, met een ander dik bedrogen. Goed gelogen en hier weer getrouwd. Ja, heb ik goed gekeken, dan ben ik goed bezweken. Voor die paar andere mooie pijn. Wist ik. Want ongelogen, ongelooflijk eerlijk woord. Dat is van mij waar ik voor het leven door. En dat is tegenlijn. Ja, dat is tegenlijn. Ja, dat is tegenlijn. Ja, dat is tegenlijn.
zit hier om een beetje de knieën te gaan bewegen. En die feut, heel klein beetje meer, dat ik ook zien bewegen. Kom op. Kom op. Kom op. Ja, dat kan wel langzaam. Zie je al wat, Jacob? Ongelooflijk eerlijk woord, dat is naar mij wat ik voor gewoon het leven doe. En dat is tegenlijn, van 12 meer dan Tommy. Ja, dat is tegenlijn, dit moest je verder in. Ja, dat is tegenlijn, het zien helaas niet goed gelijk. Ja, dat is tegenlijn, van Middelsteek. Ja, dat is tegenlijn. Kwijt. Ja, zo swingend. Een geweldige entree voor de discipline die we misschien wel mogen definiëren als de hoorcategorie van vanavond. De prijs voor de dames, zeer sterk bezet in 2008. Daarom misschien wel is hier de gedeputeerde, meneer Vrijen. Van harte welkom, leuk dat u er bent. De provincie heeft zich fors gemanifesteerd toch wel in de sport dit jaar. Hè? Fusie bij de handballers, samenwerking bij de voetballers. Wie heeft het druk? Ja, het wordt wat dat betreft inderdaad, het is druk en het wordt steeds sportiever en niet minder gezellig. Laat ik het er daar maar op houden. We zijn stevig bezig. Ja, vandaag een hele hoop nieuws hè, over de voetballers onder andere. Dat hoeft u toch niet bij te passen, hè? Niet te kort allemaal. Nee, ik heb het druk genoeg met de kredietcrisis. Dus ik denk dat wat dat betreft sport en economie gaan hand in hand. Maar ieder zijn vak. En ik denk wat dat betreft dat we vooral moeten zorgen dat die meerwaarde, die waardecreatie die de sport heeft, ook in de Limburgse economie, dat we die vooral de komende jaren echt moeten uitbouwen. Ja, want het is wel opvallend, hè? Limburg zeer actief in de sport. U ziet daarin wel een hele duidelijke rol voor de provincie? Natuurlijk heeft de provincie een rol en ik denk dat collega Wolfs die ook meer dan waar maakt. En het gaat uiteindelijk ook om het samenspel tussen bedrijfsleven, de economieportefeuille en de sport, de infrastructuur die daarbij zit. En ja, we kiezen niet alleen voor de economische versnellingsagenda, echt die dingen doen waar we goed in zijn en bij de top willen horen. Daar hoort ook die spirit bij, boven jezelf uitstijgen. Ja, dat moeten we in de sport ook doen. Vooral blijven doen, zou ik zeggen. Ja, en dat van boven zichzelf uitstijgen hebben we zeker gezien bij de dames dit jaar. De nominaties voor de beste vrouwelijke sporters in Limburg 2008. Karin Stevens uit Maastricht is de goalgetter van de Nederlandse eredivisie. Afgelopen seizoen werd ze nationaal topscorster met maar liefst 20 doelpunten uit 20 wedstrijden. En dat bleef niet onopgemerkt bij de internationale vrouwentopclubs. Het Zweedse Malmö wil haar zo snel mogelijk inlijven. Stevens is ook de vaste aanvalsleider van Oranje. Mede dankzij 2 prachtige goals van de Maastrichtse in de beslissende kwalificatiewedstrijd tegen Spanje gaan de Oranje Dames voor het eerst in de historie naar een Europees kampioenschap. Maartje Pauwme uit Geleen maakte opnieuw een gouden jaar door. Al was dit jaar wel heel speciaal. Als topscorster van het Olympisch toernooi met 11 goals had ze een groot aandeel in de Olympische titel van de hockeyvrouwen. Nooit scoorde een Nederlandse hockeyster zoveel tijdens de Olympische Spelen. En ook met haar club Den Bosch was ze weer zeer succesvol. Pauwme werd landskampioen en won de Europa Cup 1. De Internationale Hockeybond verkoos haar tot talent van het jaar, al is ze eigenlijk op basis van dit succesvolle jaar die status al lang weer ontgroeid. Eve de Groot recht de nationale titels aan elkaar dit jaar.
Maar liefst 5 keer stond ze op de hoogste trede tijdens een nationaal kampioenschap. De Blerikse kanovaarster is zonder meer de beste van Nederland. Internationaal doet ze ook al van zich spreken met deelnames aan het EK en de World Cup. Een medaille tijdens de Spelen van 2012 in Londen is haar grote doel. Met de prestaties van dit jaar is ze hard op weg om dat doel te verwezenlijken. Ja, prachtige lijst dus bij de Limburgse dames. Herman Vreeën met de uitkomst. En Limburgs sportvrouw van het jaar 2008 is Maartje Pauwme. Hier is een beeldje, die mag u zelf nog geven. Ja, dat doe je zeker. Die is je van harte gegund. Je bent een kanjer. Mark Lammers die zegt altijd overal waar hij komt... winnaars die hebben een plan en verliezers een excuus. Maar als hij jou niet had gehad, dan had hij ook dat excuus zelf moeten verzinnen. Je hebt het helemaal waargemaakt. Fantastisch. Ja, Maarten, de applaus is voor jou. Je werd onlangs al gekozen tot wereldtalent van het jaar. Je hebt dan die titel van Olympisch topscorer alle tijden in Nederland. Het houdt niet op dit jaar. Nee, inderdaad. Ik heb van dit jaar natuurlijk echt qua sportieve prestaties het allermooiste jaar gehad tot nu toe. En die gouden plak die zorgt er wel voor dat ik nog langer door wil gaan. En sowieso tot Londen wil doorgaan. En die gouden plak was gewoon zo mooi dat ik gewoon over 4 jaar dit nog een keer wil bereiken. En daar nu weer alles voor aan de kant ga zetten en weer voor ga trainen. Ja, vooral zo mooi misschien omdat je toch even de Olympische Spelen dreigde te missen afgelopen jaar met een vervelende knieblessure. Hè? Als je nu terugdenkt aan China, aan Peking, wat is je dan het beste bijgebleven? Ja, natuurlijk de halve finale, maar dat we zo goed speelden en eindelijk echt als team daar met 5-2 van Argentinië wonnen en echt zo sterk waren. Dat we echt zoiets hadden, het gevoel van niemand gaat hier meer van ons winnen en wij gaan hier die gouden medaille halen. Ja, het allermooiste moment is natuurlijk het laatste fluitsignaal in de finale en dat je echt weet dat je hem hebt. En voor mij, ik vond eigenlijk de laatste 3 minuten het leukst, want het was 2-0 en China bleef op de middenlijn staan en wij mochten achterin rondspelen. Dus ik dacht als enige achterin van oké, we hebben hem binnen. En de rest zat nog zo van oké, nog niet te vroeg juichen. Maar ik dacht van het zit wel goed, we gaan naar binnen. Ik heb het een beetje gezien. Hoeveel foto's zijn van je gemaakt, Maartje, in die periode in China? Ja, dat zijn er zeker heel veel geweest. En, ik kijk ze af en toe terug en dan krijg je alleen maar heel mooi gevoel bij. En als je die foto's terugkrijgt, krijg je het gevoel weer terug van Peking. En, veel Chinezen die met jou op de foto wilden, hè? Ja, ook dat. Ja, vooral toen je de gouden medaille had. Toen was je ineens helemaal de held en wilde iedereen met je op de foto. Dus dat was hartstikke mooi. Ja. Oké, nog een keer proficiat. Dankjewel. De microfoon is voor jou, want ook voor jou geldt dat natuurlijk het publiek vooral op jou heeft gestemd. Daar zitten de mensen om te bedanken. Ik wil heel graag iedereen bedanken die op mij gestemd heeft. Voor mij was het natuurlijk een heel mooi jaar, sportief gezien. En de allermooiste prijs gewonnen die dat winnen valt. En ik wil heel graag de mensen bedanken die op mij gestemd heeft. Dankjewel. En het applaus is voor jou. Hartelijk dank voor je komst. Geniet er nog even van. Herman Vreeën, hartstikke bedankt. En wij gaan, we zitten toch een beetje in daar bent u gebleven. We zitten toch een beetje in de Olympische sferen. Maartje Pauwme, die haalde haar successen, haar triomf, grootste prijs tot nu toe in Beijing natuurlijk tijdens de Olympische Spelen. En om een beetje in de sfeer te blijven, de martial arts groep van Peter van Sint-Vith.